onderweg naar Salon Roger, België. Dat ligt in Maaseik. Deze video is een trip report. Ik ga jullie even laten zien hoe de winkel eruit ziet. En hoe we er naartoe rijden. Ik geef eventjes gewoon wat informatie over de winkel. We laten zien wat je kan kopen daar. Komt helemaal in orde. Zo, we zijn net Rooster voorbij. 400 meter, draai links. En we gaan zo meteen de grens over. Je ziet de borden al staan, België. En welkom in België. We zijn al bijna bij Jagersborg aangekomen. De borden staan hier rechts al aangegeven. Dus nog heel eventjes geduld. En we zijn er zo. Hier is het altijd eventjes opletten. We gaan hier in de bocht naar rechts. En dan gaan we gelijk links. Daar staan de borden Jagersborg al. Kijk eens, daar moeten we naartoe. Er staat dan weer de kringwinkel, Maasland. Daar hoeven we niet naartoe. Maar het is wel een oranje bord. En een oranje bord, dat betekent vuurwerk. Nou, we zijn bijna aangekomen bij Salon Roger. Hier rechts ligt het al. We zullen daar de borden vuurwerk zien staan. Kijk eens, hier is het. Vuurwerk, daar komen we voor. Ah, het is rustig, we zijn de enigste. Dat is prima. Zo, we zijn aangekomen bij Salon Roger. Vuurwerk. Nou, dan gaan we eens naar binnen lopen. Eens kijken wat er echt te doen is. Zo, we zijn gearriveerd bij Salon Roger. Dit is de winkel van binnen. Ik ga zo meteen ook nog foto's maken van alle producten. Zo, kijk eens daar. Flinke Supero. Ik ga ook nog foto's maken van alle producten. Dus kun je ook gewoon terugvinden op Flickr. Of op AVP. Facebook. Ik zie dat wat pijlen zijn uitverkocht. Die komen waarschijnlijk wel nog binnen. Maar dan wordt het wel wat later dit jaar. Zijn assortimenten A en B uitverkocht? Ja, die komen terug binnen. Kom terug binnen, oké. Ja. Wanneer komen die ongeveer? Morgen. Morgen? Oké, dat is prima.
Ze hebben ook een nieuw artikel. Dat is de Thundercracker. 5 stuks voor €5. 40 stuks voor €29. Zien er goed uit, goed afgewerkt. Stevig. Ik ben benieuwd wat deze knaller gaat geven.